Hi guys, and thank you for coming back to part 2. Okay, you can see we have slime. It's not like we have to use, guys. I said the clay ingredient, and I used some oil. Oké, julle. As ek nou klaar gepraat. Nog nie klaar gepraat om julle, maar ja. En nog klei. En nou sit my nog klei. En dit olie, visolie bygevoer. Toe ek het dit aan my hand vasgesit. Dit het aan my hand vasgesit en toe moet ons net bietjie visolie gebruik. As jy dit vat, dan jy nie meer in die video wil sien. Ik wil nog lijmen. Onze nodig graag voor onze lepel of een frik. Een lepel of een frik. Gaat de lepel gaan. Nog een ander. En een frik. Oh, wat ons net uit ons pakket kan laten. Zo gallen. We gaan wat doen. Papa, mensen gaan niet vullen. En dan gaan jullie morgen je lijst komen. Oké. Dus julle, ik heb die slijm in die klei met elkaar gemengd. Maar toen zet ik het in de vriezer. Toen ik alle ingrediënten bij elkaar gemengd heb. En toen was het nog zo waterig. En julle, dat moet zo waterig wees. En dan meng je hem net. Ik heb hem met je focus aan. En toen kan ik hem lekker gemaakt hebben. En toen het echt maar net uit in de vriezer gezet. Toen zet ik het in de vriezer. Toen het hem maar lekker gevries in de vriezer. Ik heb olie, visolie. Kijk hoe nou stukjes goed als mij nou. Kijk my klein stukken. Dat is zo goed bollungstukjes. Van wow. Krap jou uit daar is nog aan. Oké. Dus we kleine hier oerslijm afklei. Guys, I gaan op part 3 is. Part 3 guys, it's gonna be to 10. To 10. Ja, maar je is voller jongen. Ja, is voller als man. Nou, zo goed daar aan kan ik het daar crunchy gemaakt. Maar ik kan het nog niet crunchy, ik wil hem crunchy.